Welcome, this is the energy vibration lezing voor de Scorpion Sun Moon Rising sign. Ik moet best zeker bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de steun. Het is best wel een week voor jullie Scorpion, omdat er zoveel dat is gebeurd. De energie van verdriet is hier en dat komt door jaloezie, haat en boosheid. Nou, the week begint from 27 mei tot en met 2 juni. En dit is zeer positief voor jullie. We gaan even bekijken de energy vibration van een situatie dat gebeurt. Verdriet. En nou eindelijk is zoiets als een stop komt naar de haat en jealousy en je krijgt een nieuw pad. Daar is de 10 van staven, dat komt op en sommige van jullie gedrag een situatie, de Knot van Pentacles is een stiermaak of steenboog. En je krijgt heel veel informatie van deze persoon, maar niet bang zijn van wekens door deze persoon is gewoon, voor sommige van jullie is een criminal, voor sommige van jullie deze persoon zit jou te gebruiken en te verdienen van jou. Deze persoon denkt dat hij heeft de kracht om jou om te, en jij gaat even op stand tegen deze persoon, oké? Leugens en bedriegen in een organisatie. Conflicts in een organisatie over work en over een project. Er is conflicts in een organisatie. There is ook de energie van de staver. There is de energie van de toren. En dat komt van een man in het buitenland. Sommige van jullie, deze man heeft geld gefigureerd om bepaalde dingen om te doen in een ander land. Deze persoon zijn gewoon connect to criminal organisatie. Nou, die vindt dat, misschien ik doe wat normaal, maar onder. Die kan hebben normale zaken, maar de schaduw van hun zaken zijn criminal activity, oké? En dat is wat ik heb gezien, meer en meer en meer, dat met iedere zaak is daarachter some onderliggende activity. Alleen de mensen dat have kleine projects, zoals die hebben een website met taart of de tark en dat soort mensen, die zijn de eerlijke mensen van wekens doordat die worked out en door society heeft ze gebracht dat ze kan de energy vibration niet met de mens, dus ze proberen vanuit zichzelf iets om te doen. En dan vindt ze zich gaven en ze weet als ze overgebruikt ze gaven, dan kan ze best wel in de problemen komen, omdat deze mensen zijn oprecht mensen. Daarom, zoiets als coaches en dat soort van mensen weet dat ze kan ze gaven of wat ze doet voor anderen niet in een slechte manier, oké? Maar we kijken deze mensen van wekens dat deze mensen zijn de nieuwe door opener voor de nieuwe eeuw. Oké, het is zo, het is deze mensen zijn de nieuwe door opener voor de nieuwe eeuw. En dat is wat gebeurt. Nou, we hebben de energie van de ster. De energie van de ster is dat hoop in de toekomst. Sommige van jullie gaat even weg van je werk als je hebt mee te maken met een Aries, Leo of Sagittarius, die gaat weg. Deze persoon is gepakt omdat deze persoon, het is uitgevonden dat deze persoon heeft gewerkt met deze mens, oké? Dus deze man heeft geconnect een jonge raamleier of een boodschappen en die heeft achtergekomen dat zij of hij even situatie gedaan dat was niet van boven water en ze worden weggestuurd, deze dame of jongen. Daar is een situatie met een kind en zijn moeder. Als je moeder is een steenboog
het Stiermaak of Stenbosch. En daar is een karmatic situatie waar jullie zit uit te werken. Ik zie wel transition. Ik zie de end of een dame. Deze dame is een raamleier of een boodschatter. Vanwege dat deze dame heb je valse informatie gevoerd. En jij eindigt op de verkeerde kant van de weg. En je hebt je weg kwijtgeraakt. Dat is voor de mensen tussen de leeftijd van 18 en 45. Je hebt echt de weg kwijtgeraakt door deze dame jou gevoerd met verkeerde informatie. Je hebt verdriet hierover dat je hebt geluisterd naar deze dame. En nou probeer je om, want je moeder komt jou om te redden. Oké, sommige van jullie, je voelt zoiets als deze persoon was je adopted moeder. Voor sommige van jullie niet echt, maar je echte biological moeder kom jij om te helpen uit of deze situatie. Omdat ze heeft gezien dat je bent vastgelopen in een negatieve situatie met criminals rond jou. Oké, want deze mensen doet zoiets als die doet goede dingen, maar dat klopt niet. Deze mensen zijn alle criminal is een netwerk van deze 3 mensen. Een Stiermaak of Stenbosch. This is the off from deze horrible situatie. Deze man heeft deze situatie gedaan vanwege dat deze man heeft kruispad gelopen met deze vrouw. En hij heeft tegen haar gezegd dat ik maak je leven kapot, omdat zij realiseert dat hij doet geen goede zaak en ze wil daar niet in lopen, niet in werken met hem. En hij heeft tegen haar gezegd, want het was in een brief dat hij heeft gestuurd. Dit is een situatie dat is van jaren geleden begonnen. To be precise, 2011-12. En deze persoon heeft in deze vrouw huis ingebracht en hij heeft de gegevens van haar kind in het buitenland gevonden. Zo is deze situatie is gebeurd. En dan heeft hij zijn criminal organisatie met deze man, dat sprak een andere taal. En door hij heeft in contact met deze man gekomen. Nou, hij is de zakenman. This is the illusionary person. Vanwege door dat deze persoon werkt zwarte magie, allerlei low energy, negativity. En hij is degene dat heeft ook die dame, die kleine dame, dat heeft accepteerd deze vrouw informatie. Dus daar is de connectie hier voor sommige van jullie is echt de grote massief voor jullie. Dat je moeder is een Stiermaak of een Stenbosch dat is in problemen gekomen. This is een karmatic situatie. Jij hebt karmatic situatie met deze man en deze man. Maar deze vrouw heeft deze man ontmoeten en dat is al. Zij probeer je te beschermen van deze man, maar deze man is een Aries, Leo of Sagittarius. Deze man is 45, bijna 70 of misschien al ouder. Heeft in deze vrouw huis ingebroken vanwege dat deze vrouw zegt, ik wil niks met jou mee te maken. Ik ga je niet helpen voor whatever reden. En de reden was dat de dame voelt ze niet prettig met zijn vorm van werken, omdat ze realiseert dat hij was niet eerlijk. Hij was niet eerlijk en oprecht. Nou, omdat hij wordt pissed off, hij stuurt haar een bericht dat kan terugvinden om te zeggen, ik ga je leven kapot maken. En doordat heeft hij in haar huis ingebroken vanwege dat hij was over de vloer omdat zij en zijn vrouw was bevrienden. Hij probeert haar gaven te flippen, maar zij komt daarachter. En zij heeft haarzelf beschermd. Nou, wat heeft hij gedaan is vindt deze persoon. En deze persoon is diep in de zwarte magie en negativity. Deze persoon woont in het buitenland.
Deze vrouw ging terug om zijn kind te beschermen, omdat het kind had gevraagd de moeder terug te komen. Zij kwam haar kind te beschermen alleen om deze onzin terug in deze negatieve onzin terecht te komen. En zij probeert even deze onzin op te lossen, want ze realiseert wat is plaatsgenomen. Deze man heeft in haar huis ingebroken. En dat is van wanneer die situatie is aangetrokken, dat het is, hij heeft de informatie van de zoon. Nou, wat hij heeft gedaan, is stuur deze waterman, weeskal of tweeling. Deze vrouw is zeer, zeer, zeer slecht. Deze vrouw is in de sex industry. En zij wil gewoon gaan trouwen voor geld. Oké? Maar de moeder was daar teken. En de hele familie was daar teken. Omdat we weten. You know. En dat is de dingen. Dames en heren. En mensen kunnen alles en wat zeggen. Als je hebt een kind, je weet wie je kind is. En je ziet je kind met iemand. Een bepaalde beeld van mensen. Dat gaat even in de juiste richting. Nou kom je tegen een stripper over de vloer bij je thuis. En je bent niet gewend met dat soort van leefstijl. Dat is gewoon niet gezond voor jou. En ik denk dat je hebt al recht om te zeggen. Ik wil die mensen niet bij mijn thuis, omdat je wil dat soort environment niet bij jou. En dus, zij hebben laten deze man, deze kind even gedraaien, omdat deze kind is gewoon een normale kind, opgegroeid, goede school. Deze kind is zeer zacht in karakteristiek. De ego is fel, omdat jij bent een schorpionetje. Maar voor de rest, je bent een heel netjes opvoede persoon. Maar die hebben de kind in een soort van secret gestuurd. Dat is over power en geld, drugs en rock and roll. Oké? En dus, wat is gebeurd, is dat de kind is geflipt. De kind weet niet wie hij of zij is niet meer. Vanwege door deze man. Deze man is de man. Hier is Leo of een Sagittarian. Over de leeftijd van, weet je, 61, 70. En dat is het. Hij maakt zijn eigen leven kapot. Hij maakt de leven van andere mensen kapot. Waarom is hij hier? Dat snap ik helemaal niet. Waarom hebben mensen dat niet gezien? En iedere keer komt hij in de shit. Hij uses deze persoon om hem uit de shit te krijgen. Omdat hij workt with negative energy. Hij werkt met negative energy. En dat is de hele situatie. Nou, deze persoon doordat deze meisje was opgepakt, kon ze niet meer werken. Deze persoon wil dat deze kind even betalen voor de illuminated shit en for whatever reden. En het is zoiets als een kind kan nooit wat afbetalen. Maar dit is gekke werk, mensen. Dit moet opgelost worden vanwege doordat de kind heeft niks voor jou. Jij moet gewoon stoppen met de mensen smoggelen en de illegal working van jouw shit. En jij moet de waarheid vertellen en even, je wordt opgepakt en je gaat echt je leven in de gevangenis blijven vanwege wat je hebt gedaan hier. Deze persoon verstuurde geld naar de buitenlanders, naar deze en deze. Omdat deze man doet zaken voor hem in het buitenland. En deze man is de illusionist. Mensen who work with zwarte magie en dat soort van dingen is illusionist. We noemen in the spirit world de illusionist, oké? Okay? En die hebben kleine meisje ogen, dat is de illusionist. Maar deze vrouw ziet de meisje direct op haar werk. Ze loopt binnen en ze weet direct hetzelfde tijd dat deze meisje afconnect met deze man en deze man. Omdat daar zijn informatie wat deze vrouw gezien wat deze meisje heeft produceerd, dat was niet hetzelfde informatie. Dat ze realiseert wat speelt, dat deze meisje moet ze oppassen voor. En toen realiseert ze dat deze man heeft een invloed op
haar leven. En ze zegt, ik niet, want ik neem deze organisatie. Dit is een criminal organisatie. Je laat mijn kind los en ik neem deze organisatie naar beneden, want ik ben niet bang voor niks. Ik ben echt niet bang voor iets. Dit is een krachtige dame. Dit is een stiermaker van Stenbosch. Deze persoon, ze hebben class karakteristiek, oké? Deze persoon weet wanneer je komt de grens over bij haar. En deze man, voor jaren van wekens, doordat zij wil geen zaken doen met deze man. Deze man probeert haar leven kapot te maken. Heeft hij ook informatie via telefoon gestuurd in een sms'je dat ik ga je leven kapot maken. Hij heeft in haar huis gebroken. Zij heeft iets van hem in haar huis gevonden. Zij probeert de boel op te lossen. En nu het is uitgebreid dat hij heeft mensen. Deze vrouw is weggegaan naar in het buitenland. Die vrouw is weggegaan in het buitenland van de zoon. Waar ik gevraagd naar huis te komen. Vanwege dat de zoon kon echt niet meer van deze man weg. Omdat deze man houdt de kind als ransom. En deze kind woonde in het buitenland. Deze persoon ging in het buitenland om haar kind te redden vanwege doordat ze achtergevonden wat is gebeurd. En deze kind vraagt zijn moeder thuis om te komen vanwege dat is een karmatische situatie. En zij is de ene dat kan hem helpen. Die vrouw is niet boos voor niks. Ze is niet bang. Ze is echt niet bang voor niks. Nou, Oma komt op, omdat deze vrouw en oma hebben hetzelfde waterman-weeskal of tweeling. Oma is een tweeling, de vrouw is een weeskal of een waterman. Nou, oma zit keihard tegen hem om te zeggen, hoe kom je in aanraking met deze mensen? Omdat we zijn hier niet zo opgevoed. Hoe in godsnaam kom je in aanraking met deze criminaal? Die hele familie van haar, de hele familie van de vader van de kind, is in een totaal ander. De mensen zitten vechten tegen deze criminele partij. Omdat deze 3 man zijn gewoon, en deze is een man en een jonge dame. Deze jonge dame, God, oh God, oh God. Het is ongelooflijk als je weet wat deze mensen willen doen. En als ze geloven is zwarte magie en negative energy. En daarom, en deze man weet precies de mensen, dat heb ik niet om onder de tafel te betalen om informatie of connectie met deze vrouw om te hebben. Vanwege doordat deze man heeft iets te maken met de telefooncommunicatie of iemand die werkt bij een telecommunicatie of weet over computer, omdat deze man deze kind, die moeder zoiets is gedrukt en heeft iets op haar computer gezeten. Deze man is echt niet te vertrouwen. Oké, mensen zien hem als een goede zakelijke man. Die ook, echt niet. Die hebben een totaal mensen smuggelen situatie is aan het gang in de schaduw. Deze mensen zijn niet te vertrouwen. Dames en heren, je moet je kind beschermen, je kinderen. Daar kan een nieuw start voor jij en je kind, voor whatever de situatie is. Ik zie dat jullie gaan helpen krijgen om deze situatie op te lossen. Deze mensen, deze 2 mensen zijn in het buitenland. En er is een jonge dame ook hier. Deze jonge dame in het buitenland zoekt iets naar Europa te gaan. En dat is de reden waarom werkt ze met deze man. Omdat deze dame denkt dat zij vindt best wel een blanke man. Luister, meisje, hou je plaats. Omdat
niet alle danken man gaat met zulke meisje als jou. Alleen als je gaat hem iets geven om te eten, oké? En liefheid, blijf hier achter, hè? Daar is je plaats. Sommige mensen weten niet zijn plaats in het leven. En ik denk dat is best wel een grote probleem. Omdat sommige mensen weten niet zijn plaats in het leven. En ik denk dat is meestal van de situatie. Omdat ik merk dat deze mensen zijn niet van een stabiel achtergrond gekomen. Deze twee wel. Maar deze mensen niet. Deze mensen komen uit van, probeer eens alles wat je kan uitkrijgen van onder in wat voor ever manier. En deze mensen is zoiets als, ja, ik moet gaan studeren, ik moet naar school, ik moet wat gaan studeren, ik moet keihard gaan werken, omdat, ja, dan komt niks daarmee. Maar deze mensen komen van de achtergrond dat ik probeer alles vanuit iedereen in wat voor ever vorm om mensen naar beneden te krijgen, zodat ik kan rijker worden of ik kan beter komen uit. Dat is de type soorten dingen van deze mensen. Dus dames en heren, weet je wat het is? Blijf uit de weg van deze mensen, omdat daar is really mensen dat realiseren dat niet iedereen is hetzelfde. En soms zijn de mensen, ja, je bent een hardtype en dat soort ding. Ja, ik liever blijven een hardtype vanwege doordat ik hoef niet in de circuit of criminal mentality met de mensen. Ik wil je niet over mijn vloer, ik wil het niet bij jou, omdat daar zijn regels, oké? En als jij gaat even proberen en jij komt van dat af te staan en ik mag niet zeggen nee, ik wil geen connectie met jou, dat jij gaat mijn grens overlopen om in mijn huis om te inbreken, mijn kind informatie om te krijgen, dat jij kan even doorsturen om je criminal vrienden in de buitenlanders en mijn informatie even gebruiken, dan ga ik dan de maatregelen even gaan nemen. Omdat je gaat de grens over om mijn familie, omdat deze dame, haar hele familie is betroffen bij deze mensen. Deze dame, hele familie is betroffen bij deze mensen. De kindvader is betrokken. Die tantes, iedereen is betrokken. Deze vrouw, en zie je hoe ze staat, open en heel mooi uit. Zij is degene moet alle deze oplossen. Deze mensen hebben de vrouw leven gewoon kapot gemaakt. Vanwege ze zegt nee tegen deze man. De vrouw heeft gelijk om te zeggen nee, omdat ze zag dat die man was niet op de goede pad. Zij heeft gelijk om te zeggen nee, ik wil niks met jou mee te maken. Vanwege doordat je hebt, dames en heren, je hebt de recht om tegen iemand te zeggen, luister, ik wil niet in zaak met jou. Ik wil niet in een relatie met jou. Je hebt de recht om dat tegen iedereen om te zeggen. Als jij voelt niet goed bij een situatie, laat niemand jou even inpraten. Oké? Deze man gebruikt die vrouw informatie om dingen te doen dat was niet normaal. En de laatste dingen wat ze hebben gedaan is trek deze man om deze kind, even deze vrouw slaapmiddelen of whatever te geven. Dus die kunnen bij haar computer komen. Deze mensen zijn zwaar in het criminality. Dames en heren, pas op wie je in aanraking komen. Omdat je weet niet wat gaat gebeuren en hoe deze mensen, je moet even voor jezelf even voelen. Als een mens geef je aan, je kan voelen die energie van de mensen. Wat voor mens is het, oké? Die man, oh god, hij is een illusionist. Hij praat de shit uit. Hij vertelt je over wat leuke zaken dat. Hij geeft je over om te vertellen. Maar google hem en dan zie je meer shit.
Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne week. Ik hoop dat de kind en de moeder komen uit op de situatie. Daar komt best wel een nieuwe start. Het is gewoon over haat en jaloezie. En het komt van deze man. Die ook. En deze man heeft shit aan die vertel en aan dat vertel. Je besloot niks voor niemand.